Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mijn naam is Abdellatif Oaisa. Ik ben hier vandaag in Osdorp om de moslims en niet-moslims vragen te stellen over kerstboom. Heel veel moslims vieren kerst. Je vraagt hem, ben je moslim? Hij zegt ja, maar als je naar zijn huis gaat op bezoek, je ziet een kerstboom in zijn huis. Mag dat? Dat is de vraag die ik stel aan ze. Allah subhanahu wa ta'ala of de profeet sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd: Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Wie een volk imiteert, behoort tot hen. Ook zal ik de christenen vraag stellen, waarom vieren zij kerst? Mag je een kerstboom als moslim zijn, ja of nee? Aan de christenen, waarom vieren ze kerstfeest? Niet te vergeten, parfum bestellen bij Abdeen. Altijd lekker ruiken, islamitisch gezien, altijd lekker te ruiken. Daarom parfum te bestellen bij abdeen.nl voor kennis opdoen. Om lekker te ruiken de hele dag door. En inshallah zal je heerlijk ruiken. Met de wil van Allah subhanahu wa ta'ala. Black Orchid te bestellen bij abdeen.nl. Nogmaals, succes. Wassalamu alaikum. Hallo. Hi. Alles goed? Ja, met jou? Ja, gaat goed. Mooi. Het onderwerp is kerst. Ja. Het is bijna 25 december. Mensen bereiden zich al voor met lichtjes, met kerstbomen. Vier jij kerst? Niet echt. Nou ja, ik ben met vrienden en familie, maar verder. We doen niet aan cadeautjes of zo. Doe je aan kerstpakket? Nee. Okay. Doe je wel aan kerstboom thuis? Nee, ook niet. Waar doe je wel aan? Ja, niks eigenlijk. Dus je viert geen kerst? Ja, vroeger wel, maar Oké. nu niet meer. Ja, ik weet niet, te veel gedoe of zo. Wat voor gedoe? Hoe komt het dat je vroeger wel meedeed en nu niet meer? Ja, ik weet niet, maar vroeger waren we jonger. Mijn broertje en zusje en ik waren ook jonger, dus dan is het leuker om voor de kleine de kerstboompjes te doen en zo. Of voor de nu is het gewoon. Ja, mijn ouders zijn gescheiden, dus. Ja, ben je gelovig? Ja, we zijn christelijk. Ja. We vieren geen kerst. Ja. Vieren jullie kerst? Ik wel. Ja. Echt? Ja. Hoe vieren jullie kerst? Ik ga eerst kerstdag naar mijn vader en tweede kerstdag gewoon bij mijn moeder. Met familie en zo. 2 dagen. Ja. Welke datum? Gewoon het begin? 25, 26 toch? 25, 26. Ja. Oké. Jij viert ook kerst? Ja, gewoon de eerste dag is vooral met het gezin. En de tweede dag is met de hele familie gewoon wat doen. Maar Oké. Weet jullie waarvoor kerst staat? Jezus is geboren met Ja? kerst. Ja, dat. Oké. Jullie zijn christelijk dus. Nee, je kan gewoon kerst vieren toch? Is toch leuk? Kerst is eigenlijk een feest voor de christendom. Oh. Wist je dat? Ja, dat wist ik wel. Ja. Maar toch vier je kerst omdat jij bijvoorbeeld mee wilt doen. Ja, is gewoon leuk. Oh, is leuk gewoon. Ja, is gewoon leuk. Maar je bent niet gelovig. Nee. En jij? nee, ik ben zelf ook niet gelovig. Maar ja, het is gewoon een dag dat, ja, het wordt gevierd dat Jezus is geboren. Maar Ja. ik heb het idee dat het ook vooral gaat om samen zijn. En dat Precies. heeft denk ik niet echt wat te maken met, Jezus. ja. Heel veel moslims hebben kerstbomen thuis. Wat vind je daarvan? Iedereen doet zijn ding, maar het hoort niet bij de islam. Dus ja, dat is eigenlijk wat ik ervan vind. Heel goed. Waarom hoort het niet bij de islam? Je viert eigenlijk de geboorte van Jezus, dacht ik. Juist. Dus ja, dat hoort niet echt bij ons. Wij zien eigenlijk als een profeet. Niet als zoon van God. Ja, daarom dus. Dat is Heel mijn- goed. Zelfs de geboorte van onze profeet Mohammed sallallahu alayhi wasallam mogen we niet vieren. Wat bid'a is. Laat staan de geboorte van Jezus. Ja. Laat staan dat hij een zoon van God is. Ja. Mag geen kerstboom als moslim zijnde? Nee. Waarom zou dat niet mogen? Ik denk zelf, ik weet niet zeker, maar ik denk omdat je dan aantoont dat je wel zeg maar met kerst meedoet. Een hele goede punt. En wie meedoet met een andere traditie of andere geloofstradities of feesten, dan? Ik denk niet dat je dan per se geen moslim meer bent, maar weer, Gaat een zonde als het ja, je begaat wel een zonde inderdaad. Precies. Ja. Profeet sallallahu alayhi wasallam heeft een hadith gezegd. Hij zegt: Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ken je Arabisch een beetje? Een beetje, maar niet heel goed. Wie een volk imiteert, behoort tot hen. Stel je Ja. voor, ik imiteer ze in ballonnen. Speciaal op die dag, bijvoorbeeld speciaal in december. Speciaal op 25 december. Want ze zeggen dat
Christenen zeggen dat 25e Jezus geboren is. Hè? Ja. Dat klopt sowieso niet, want Jezus is niet in de winter geboren. Dus dat gaat sowieso in strijd. Zelfs de echte christenen vieren geen kerst. Ik krijg van mij één vraag over de kerst. Is kerst een feest van de moslims? Nee, Nee? nee, 100%? 100%. MashaAllah. Hoeveel feestdagen hebben moslims? 3. 3. Kan je ze benoemen? Al-Eid, Eid al-Fitr, Eid al-Fitr, dus suikerfeest, heel goed. Eid al-Adha. Eid al-Adha, offerfeest, slachtfeest. Ja, en Derde. ja. Het is Oh eigenlijk... nee, 2 grapje. Ja, twee eigenlijk, maar je benoemt ook een goeie. We hebben eigenlijk ook 3 feestdagen, want elke vrijdag is Ja, is een feest. Ja. Dat heeft onze profeet sallallahu alaihi wasallam ook gezegd. Die zijn de enige dagen die wij mogen vieren. Maar helaas vieren heel veel moslims ook kerst. Hebben ze een kerstboom thuis. Wat vind je daarvan? Ik vind het eigenlijk best wel raar, want het is niet ons feest en het heeft niks met ons geloof te maken. Accent, heel goed. Het is bijna kerst. Wij moslims hebben feestdagen. Wat zijn de 2 feestdagen die we hebben? Groot slachtfeest en suikerfeest. Heel goed. MashaAllah. Hebben we een derde feest? Nee. MashaAllah, goed zo. Maar waarom vieren moslims, sommigen niet natuurlijk, waarom vieren sommige moslims kerst? Voor de gezelligheid. Mag dat? Nee, haram. Haram. Waarom mag dat niet? Ja, ik weet niet. Het is niet ons omdat feest. Ja, omdat het niet ons geloof is. En het shirk is haram. Shirk, heel goed. Waarom? Als je kerstboom viert, dan wil je zeggen dat Allah subhanahu wa ta'ala een kind heeft. En Allah subhanahu wa ta'ala heeft geen kind. Nee, is haram. Haram. Haram, inderdaad. Wat vind je van mensen, moslims die kerst vieren? Dat vind ik niet kunnen omdat ze moslims zijn. Ja. Ja, het is schandelijk voor ons geloof. Zeg. Schandelijk, inderdaad. Heel veel zeggen voor de gezelligheid, voor dit en dat. Maar dat mag absoluut niet. Heb je ooit een christen zien schaap slachten in de slachtfeest? Nee. Waarom doen wij wel een kerstboom dan? Ja, voor de gezelligheid zeggen ze. Mag een moslim een kerstboom in huis hebben? Nee, absoluut niet. Absoluut niet. Correct antwoorden, mashallah. En waarom zou het niet mogen? Omdat dat Allah ook ons niet had geleerd. Heel goed. De profeet sallallahu alayhi wasallam, onze profeet Mohammed sallallahu alayhi wasallam, heeft niet gezegd vier kerst met andere gelovigen of vier kerst met christenen. Er is een hadith, hij zegt, men tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. We mogen niet anders gelovigen, andere moslims nadoen in hun traditie. Dat mag niet. Ja. Jullie gaven aan, Jezus is geboren 25 december, klopt dat? Denk het. Denk het. Ja, denk het. Er staat in de Bijbel, in Lucas, vers 3, dat toen Jezus geboren werd, Maria, zijn moeder, had hem omhuld in een doek. En de boeren waren aanwezig met hun kuddes. Het was in de avond toen Jezus geboren was. Herders zijn in de nacht bezig, ze waren bezig toen Jezus geboren werd. En dan vraag ik me af, in de Bijbel zegt dit, dat betekent dat Jezus dan niet geboren is in de winter, maar in de zomer. Waarom? Omdat die kuddes aanwezig waren. Juist. Stel je voor, heb je ooit een boer gezien die bezig is in de nacht? Oh ja. Die zijn kuddes bij elkaar brengt en werkt en een herder is in de nacht. Bestaat dat? Vreemd, ja. Vreemd, hè? Ja. Dus Jezus is niet eigenlijk in de winter geboren. Oh, maar dat weet je zeker? Of... Ja, de Bijbel zegt dat als je kijkt. De Bijbel zelf zegt dat. In de islam zegt, toen Jezus geboren werd, staat ook in de Koran. Toen was Maria, achter Maria was een palmboom. وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تَسَاقَطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا. Toen Maria een kind kreeg, dat was Jezus. Dat wordt vertaald trouwens, je gaat dit zien. Waren dadels rijp. Dadels zijn niet in de winter, hè? Oh ja, klopt. Oké. Dus dat valt weg dat Jezus niet 25 december geboren is. Weet je dat ook? Ja. Echt zo. Wist je dat de echte christenen die vieren geen kerst? Nee, klopt. Daarom Weet doen je hoe wij dat komt? Want Jezus is helemaal niet geboren op kerst. Wauw. Mooi, mooi. Echt waar. Heel mooi gezegd. Dat is eigenlijk ook wat ik hier aan het doen ben. Heel veel mensen hebben werkelijk geen idee dat Jezus niet echt in de winter is geboren. Precies. Is volgens jou Jezus zoon van God? Nou, volgens God. ons geloof is God Jezus. Dus Jezus is God. Ja. Lichamelijk is God Jezus.
Oké. Ja. Dus als ik jou vraag, is Jezus God, dan zeg je? Ja, Jezus. Ja. In de Bijbel staat, Matthäus, vers 5, chapter 5, vers 30. Ik kan niets uit mezelf doen. Ik kan niets uit mezelf doen. Mijn oordeel is rechtvaardig. En ik kan niets uit mezelf doen. God heeft me gestuurd naar aarde. Wat heb je daarop te zeggen? Zo goed ken ik de Bijbel niet. Mijn vader wel. Hè. Je kan dit echt met mijn vader bespreken. Die man die leest elke dag de Bijbel. Wat staat in de Bijbel? Wat je net hoort. Jezus zegt uit zichzelf, spreekt uit zichzelf. Ik kan niets uit mezelf doen. Ik ben zoals God mij zegt en wil dat ik ben. Mijn oordeel is eerlijk en rechtvaardig. Ja. God heeft mij gestuurd. Wat heb je daarop te zeggen? Ja, ik weet het eigenlijk niet. Het komt op neer dat Jezus geen God is. Ja. Ja. Ja, maar je hebt ook verschillende Bijbels, hè? Dus er zijn heel veel verschillende. Dit is de meest uitgekozen Bijbel, zeg maar. Ja, ik weet niet welke Bijbel wij doen, maar ja, ik lees de Bijbel niet. Dus zo gelovig ben ik ook weer niet. Maar dit is wat ik van mijn vader af en toe meekrijg. Ja. Want hij is wel heel erg bezig met dat soort dingen. Dus hij zegt ook tegen mij, je moet wel een goede Bijbel uitkiezen, want er zijn heel veel varianten. Ja. En nog meer twijfels eigenlijk. Hoe meer Bijbelversies. Ik weet eigenlijk niet. Als je kijkt naar de Koran bijvoorbeeld, ik ben een moslim. We hebben maar één Koran, we hebben niet versies. Oh, ja. De Koran is altijd geheel gebleven 1400 jaar terug. Een andere vers in de Bijbel. Ja, dat moet ook gebeuren. Die laat ik ook op de camera, inshallah. Een andere vers in de Bijbel. Jezus leert zijn volgelingen, zijn studenten, hoe ze moeten bidden. Als Jezus God was, waarom zou hij zijn studenten leren hoe ze moeten bidden tot God, als hij God zelf is? Ik weet eigenlijk niet. Gewoon, mensen... Ja, kan niet, hè? Weet ik niet. Geen probleem. De Koran daarom, de Koran in Surat al-Ma'ida, zegt Allah subhanahu wa ta'ala, simpel in 2 woorden, Kana yakulani ta'am. Kana verwijst naar Maria, de moeder van Jezus. En Jezus zelf, yakulani ta'am, ze aten voedsel. Deze 2 versen wordt gebaseerd op Jezus en Maria, dat als zij voedsel eten, dat betekent dat hun maag gaat werken. Dat betekent dat ze moeten drinken. Dat betekent dat ze ook naar de wc moeten. Wat betekent dat ze ook lui worden en dat ze ook moeten slapen. Slaapt God? Nee. Kan niet als God slaapt. Nee. Dus dat komt op neer dat Jezus geen God is. Oh, ja. Ja, dat kan. Ik weet niet. Je weet het niet, je twijfelt nog steeds. Nou, ja, ik weet niet hoe mijn vader erop komt. Maar hij kwam er ook echt niet zo heel lang. Nou ja, wat is het? 2 jaar geleden, 3 jaar geleden pas mee of zo. Dus ik weet niet wat hij heeft gelezen of hoe dat precies zit. Maar in het begin zei hij dat niet. En toen ineens wel. Dus toen dacht ik, oh, oké. Ja, ik heb er eigenlijk verder ook niet naar gevraagd. Nee, precies. Want ik ben zelf niet zo heel erg bezig met geloof. Ik doe meer van, oké, ik ken de regels. Ik heb ook naar andere geloof gekeken. En ik vind gewoon wat ik mooi vind. Want ik vind dat elk geloof iets moois heeft. Wat ik goed vind, goed voelt, dat doe ik. Ik probeer me wel te houden aan dingen, maar dat gebeurt ook niet altijd. Nee, precies, we zijn mensen inderdaad. Het komt op neer als conclusie dat Jezus een persoon is en dat hij een boodschapper is. Zoals wij moslims ook zeggen, Jezus is een boodschapper gestuurd naar aarde. Net als Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, vrede zijn met hun allemaal. Abraham, Isa enzovoort. Allemaal profeten zijn, allemaal profeten die God heeft gestuurd. Dus een mens kan nooit God zijn. Dus Jezus kan niet God zijn. En dat zegt de Bijbel zelf ook, hè? En de Koran zegt ook wat ik net heb gezegd. Allah subhanahu wa ta'ala noemt een vers in de Koran over zoon van God. Kan jij misschien 1 vers benoemen? Nee. Allah subhanahu wa ta'ala zegt in de Koran, in Surat Maryam, subhanallah, Maryam is de moeder van? Jezus. Ahsant, heel goed. Allah subhanahu wa ta'ala, nadat hij de geboorte van Jezus beschreef, nadat de geboorte van Jezus beschreven is door de Koran, hoe hij geboren is. Je weet hoe hij geboren is, toch? Ja. Hoe is hij geboren? Allah had Maryam een baby gegeven, zonder dat zij eigenlijk geen geslachtsgemeenschap had gehad. Heel goed. Allah subhanahu wa ta'ala zegt, kun fayakun. Ahsant. Wat betekent dat? Hoe zeg je dat? Wees en het Wees en het woord, ja. Dit zijn 2. Amruhuma kana bayna al-kafi wa an-noon, subhanallah.
Daarom zegt Allah subhanahu wa ta'ala in de Koran op het eind van Surat Maryam: وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. Deze subhanallah, grote waarschuwing van Allah subhanahu wa ta'ala over dat ze het toekennen van kind aan Allah subhanahu wa ta'ala. Maar helaas zijn er moslims die kerstbomen thuis hebben. Kerstbomen. Ja. Weet je wat dat betekent? Ja, ik weet wat dat betekent. Dat betekent, je kent tot Allah een kind toe. Wal-'iyadu billah. Allah heeft geen kind, hè? Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Ja. En dat betekent dat wanneer jij een kerstboom thuis hebt, alsof je zegt dat Allah een kind heeft. Dat Allah subhanahu wa ta'ala Jezus heeft als kind. Dat zeg je. Ik heb het nog nooit zo bekeken, maar... Het is het hele verhaal achter de kerstboom. Wel wat, ja. En heel veel mensen weten dat niet, hè? Weten dat niet. Hebben het niet eens door. Klopt. Wat vind je van mensen die zeggen, ik doe het voor de gezelligheid? Ja, ik ben er eigenlijk ook zo eentje. Ja, ik zou het geen probleem vinden om naar een kerstdiner toe te gaan of andere mensen te helpen om een kerstboom te versieren. Omdat ik alleen gezelligheid erin zie, niks meer. Ja, maar dat is dan meedoen met hun speciale. Ja, dat klopt. Heb je ooit een christen die een schaap heeft geslacht tijdens overfeest? Heb je dat ooit gezien? Nee. Waarom wij dan een kerstboom? Of een christen die ooit mee heeft gedaan met Ramadan? Ja, maar dat weet je niet, want je kan niet aan een christen zien of hij een christen is of een moslim. Ik ken genoeg mensen die christelijk zijn en die dan gewoon een dag mee hebben gevast omdat ze willen weten hoe het is. Je kan niet aan iemand zien van, oh hij is christen of hij heeft een baard, hij is moslim. Dat kan niet. Dat kan je nooit zien, inderdaad. Dus het kan zijn dat iemand inderdaad een schaap heeft gegeten of geslacht. Dat kan, maar los van of ze dat doen of niet, dit hele verhaal, de profeet heeft dit gezegd. En als de profeet iets zegt, Safi, afgelopen. We gaan dan niet meedoen voor de gezelligheid. We gaan niet een kerstboom thuis hebben. We gaan niet een kerstboom in de winkel zetten. Of doen. Ja, maar als je het zo bekijkt, kijk eerlijk gezegd, ik ben ook niet de perfectste. Niemand is perfect. Snap je wat ik bedoel? Je mag in principe ook geen muziek luisteren. Inderdaad. Eigenlijk mag je alleen energy luisteren. Eigenlijk mag ik dit niet eens aan hebben. Dus als je zo, nagels en zo mogen ook niet. Precies. Dus als ik echt op alles zou gaan letten, zou ik heel anders zijn nu op dit moment. Dus in principe als iemand zegt ik wil een kerstboom versieren, uit mijn oogpunt lijkt het niet zo heel heftig, omdat ik ook niet echt de perfectionist ben. Ja, precies. Maar je moet streven. Ik maak ook fouten in mijn leven. Iedereen maakt fouten, maar je moet streven om het goed een persoon te zijn. Ja, tuurlijk. Als je zegt van, als ik aan alles hou, dan word ik gek of dan ben ik niet de juiste persoon. Ja. Dat is een verkeerde denkbeeld. We moeten streven om zo min mogelijk fouten te doen, zo min mogelijk zondes te plegen. Dat is waar we natuurlijk, maar dan kijk je uiteindelijk weer naar waarom bidden wij? Wij bidden om vergiffenis te vragen. Als jij alles goed doet in je leven, waarom zou je bidden dan? Dan hoeft bidden in principe ook niet. Toch? Of zeg ik nu iets? Het is verkeerde denkbeeld. Ja, maar ik zie het zo. Dus als je bidt, zeg maar, als je niet bidt, dan? Dan in principe, ja. Dan heb je een zonde. Want gebed is belangrijk, ja, sowieso. Je bidt sowieso om de contact te houden tussen jou en Allah subhanahu wa ta'ala. Los van bidden en alles. Het gaat erom dat het vieren van kerst, dan vier je een feest van een niet-moslim, van een christendom, wat niet tot van ons behoort. En we moeten daar afstand van houden. Prima, respect daarvoor. Als een christen zegt, ja, maar jullie respecteren of je buurman heeft een alcohol en hij zegt hem, hey, kom even gezellig even zuipen of even gezellig bijzitten. Dat mag ook niet. Respect daarvoor, zeg ik ben een moslim. Ik blijf uit de buurt, mijn geloof zegt dit. En ik neem afstand van dat, maar ik heb volkomen respect voor jullie. Ja. Dat is iets wat we moeten houden, respect. Maar we gaan niet zeggen, we hebben respect voor jullie, dus we gaan lekker meedoen. Oké, ja, dat is daar gevaarlijk. heb je wel een punt in. Maar ik heb het ook nooit zo bekeken. Ja, en nu is het altijd fijn om daarover ook te hebben en over na te denken. Voornamelijk, heel veel zijn onwetend. En heel veel mensen zijn onwetend. Ze hebben kerstboom tussen, mensen weten niet eens wat dat betekent. MashaAllah, heel erg bedankt. Dus mensen, uitkijken. Boodschap voor de mensen die dat willen doen. Ja, een lieve boodschap. Zeg mensen, kom nou, je weet. Denk na. Het is haram, hè? Ja, ik Goed zo, goed zo. Mensen denken na, het is haram. Allah heeft helemaal geen kind. Allah is ook alleen. Sant, jongen, heel erg bedankt. Wil jij voor mij een stukje reciteren uit de Koran? Ja, Surat al-Jin. Surat al-Jin. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأن ظننا أن لم تقول الإنس والجن على الله كذبا. ما شاء الله ما شاء الله. Hoe heet jij? Lina, Allahumma barik. Weet je wat Lina betekent? Dadelboom. Dadelboom is in het paradijs, hè? Ja. Ik vind dat jij super hebt goed gedaan. En hoe oud ben je? 9. 9 jaar, mashallah mensen. Lina heeft prachtig gereciteerd uit Surat al-Jin. Ik ben jou heel erg dankbaar, Lina. Misschien een mooie boodschap voor de mensen. Wat voor boodschap zou je zeggen? Koran leren en ahadith en andere dingen. En ook met tajweed. Tajweed, je hebt heel mooi tajweed gedaan, hè? Dankjewel, Lina. Hartstikke bedankt. Mashallah.